Scherpenweg, non de Jupe, L11 Alarm! Televisie. Schellewiekser. Scherpenweg, non de Jupe. Gewoon die handen erop. En routewisser. Routewisser. Mensen van de Levertent. Oh, die laatste. Van Luipig jij het mist, 3 dagen lang in de fris. Route feesttent. Vastelovend. Vastelovend. Dat is Limburgs roem. Vastelovend. Vastelovend. 3 dagen aan een stuk. En we houden op de kist omdat het vastelovend is. Shingele, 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 boem. Hey kamerad, jij verschet de kloeken. Kom on, ik zie de boom al van het glaas. Geluk.